Nog gewoon de goede schoon. Maar goed als er geen witte sneakers aan is gedaan, een beetje. Ja jongens, hoe gaan we dit aanpakken? Wacht. Gewoon hopen dat ze mee komen. Oh ja. Hallo! Hoi. Kijk, nou in ieder geval hebben we nu de aandacht van de dames. Schoefelen tussen de bieten. Hey. Met de hand, hè. Ik weet dat er schoefelmachines zien, maar die gebruiken ze hier dus niet. En dat heeft er misschien ook wel mee te maken, hè, met dat lach mich niet doet. Dat de plak misschien nog dusdanig vochtig is, dat ze er met de tractor gewoon niet op kent. Goedemorgen! Hallo. Hoi. Zo dan maar. Wilt u opzij gaan, alstublieft? U loopt nu door ons proefveld. Ik loop door een proefveld. Ja, Oh, dus graag, uw cameraman, nee, uw geluidsman mag nog wel daar lopen. Een paar Wa- stappen opzij graag. oké, dus Ja, zo. kijk, ja, daar mag het wel. Buiten de bochtjes, Ja, precies. Maar hoe zie ik nou wat proef... Oh, wacht, jullie hebben daar die touwtjes staan. Ja, en die witte kaartjes die er staan. Mag ik hier wel een voet neerzetten? Ja, zeker. Oké, hi. Hoi, Claudia Rombouts. Bas van der Zwaan, L1, programma onderweg. Oké. Kennen jullie het? Nee, sorry. Dat maakt niet uit. Je klinkt Brabants. Nou, dat klopt. Wij Hoi. zijn inderdaad Brabant. Hi, Hallo, Bas. Iris. Jullie weten alles van bieten. Ongeveer. Nou ja, dat staat op het busje. Ja, klopt. Klopt. Nee, wij werken bij het IRS en IRS is het Bieteninstituut in Nederland. Er bestaat zoiets als een bieteninstituut. Ja, wij Cool. doen alleen maar onderzoek in bieten. Oh, wat gaaf. Ja. En heeft het feit dat jullie met de hand aan het schoffelen zijn, daarmee te maken dat je niet met een tractor het land op kan vanwege de deels. regen? Deels. We doen dit altijd wel met de hand. Maar normaal is hier van tevoren inderdaad al een tractor erheen geweest met een schoffelmachine. Maar omdat we hier, die huren wij altijd bij een ander bedrijf. En omdat we hier zo laat gezaaid hebben, was de vrachtwagen alweer terug. Dus kunnen wij niet met onze trekker hier komen. Omdat wij komen uit Brabant. En dan hebben we een vrachtwagen nodig waar onze trekker met schoffelmachine op staat. En omdat het nu zo laat is, lukt dat niet meer. Dus nu moeten we het allemaal met de hand doen. Hoe vaak schoffelen jullie nog met de hand? Nou, wij doen ieder proefveld sowieso altijd wel met de hand. Maar normaal, kijk, nu moeten wij heel dit stuk eigenlijk alles met de hand doen. En normaal wordt er al een deel weggehaald. Dus Oké. dan is het minder werk. Oké. We Maar wij komen doen, nou niet voor het onkruid, maar nee. voor de bieten die dubbel gezaaid zijn. Oh, dus het is een beetje uitdunnen eigenlijk. Ja, Eigenlijk wel. Zodat de plantjes ruimte genoeg hebben om zich te ontwikkelen. Ja. Ah, oké. Ja. En wij hebben hier, wij zaaien eigenlijk altijd dwars en recht. Zoals je kunt zien, hier gaan de rijen dus dwars over. En dat doen wij voor de oogst van ons proefveld. Wij hebben hier, ik moet even goed zeggen, 60 verschillende rassen liggen. Wow. Dus ieder klein vakje wat u hier ziet is één ras. En wij hebben hier dus 60 verschillende rassen liggen. En die gaan we in oktober allemaal afzonderlijk oogsten. En daardoor hebben we dus deze tussenpaden, noemen wij ze dwarspaden. Die hebben wij nodig, zodat we met de oogst alle rassen afzonderlijk kunnen oogsten. Nou weet ik, want ik ben in oktober jarig, dat in de maand waarin ik jarig ben normaal gesproken altijd bieten worden geoogst. Ja. Maar je leest en je hoort alleen maar, als we het bijvoorbeeld over aardappelen hebben, over mais, dat de boeren geen idee hebben wanneer ze konden zaaien in verband met de regen en laat staan wanneer oogsten en valt er überhaupt iets te oogsten. Ja. Weten jullie nu al dat het toch gewoon oktober wordt? Ja, de suikerfabriek start op. En de telers krijgen een leverdatum. En dan moet geleverd worden. Oké. Dus ja, eigenlijk wel. Hebben ze in Brabant een echt Brabants woord voor bieten?
Of is het gewoon bieten? Suikerpeeën? Ja. Suikerpinnen, zeggen ze ook bij ons in het noorden van Limburg. Oh ja, En hoe noemde jij ze? Peeën. Peeën. Ja. Ja, suikerpeeën. Ja. krotten zeggen ze bij ons ook. Hé Jo, krotten hè? Heb Ja. ik ook wel eens gehoord, maar dat wordt bij ons eigenlijk niet echt gezegd. Hé, maar voor mij is het suikerbieten zijn suikerbieten. Maar hier staan dus 60 soorten. 60 rassen. Ja. My god. Ja. En waarom een proeftuin met 60 soorten suikerbieten? Omdat wij een breed aanbod moeten kunnen bieden aan de teler. Wij doen eigenlijk het rassenonderzoek voor heel Nederland. En er zijn zoveel verschillende problemen of aandachtspunten binnen Nederland dat het niet met één ras te vangen is. Dus er moeten gewoon heel veel verschillende rassen aangeboden kunnen worden in Nederland. En wij testen dan deze rassen op bepaalde eigenschappen die ze hebben. En dan of ze op de rassenlijst kunnen. Dus daarom moeten er gewoon Op de veel, raslijst. Ja, rassenlijst, ja. En dat is de rassenlijst die voor rassen die voor productie geschikt zijn. Ja. Voor telers in aanmerking komen. Ja, en dan heb je dus, er zijn 3 hoofdonderwerpen binnen de suikerbietenteelt waar onderscheid in gemaakt wordt. Dus Rhizoctonia-resistentie, bietencyste-aaltjesresistentie en rhizomanie-resistentie. En dan heb je vervolgens nog... Wacht even. Resistentie begrijp ik nog, dat is Ja. weerstand tegen. Ja. Maar die 3 verschillende soorten resistentie, waar zijn Ja, die dat zijn daarvoor? ziektes. Ziektes. Dat zijn ziektes in de bieten. En schimmels bijvoorbeeld? Ja. Ja. Oké. Want Rhizoctonia is een bodemschimmel. Rhizomanie is een bodemvirus. En de bietencyste-aaltjes, dat zijn levende wezens in de grond. Ja, en die gaan dan aan de wortels. Ja. Hey, en maak je verhaal even af, want je was er niet klaar. Je had er 3 resistenties Ja, genoemd. maar dan heb je dus bijvoorbeeld nog een hoge bladgezondheid tegen bladschimmels. En dan heb je nog een hoge winbaarheid en een hoog suikerpercentage. En ja, ieder ras heeft eigenlijk zijn eigen specialiteit. Pluspunten. Ja. Ik vind het zo boeiend. Vooral ook vrouwen die zich interesseren voor bieten. Ja. Zijn jullie, is er een bietenopleiding ergens dan? Een bietenopleiding. Of welke studie hebben jullie gedaan? Suikerbietenkunde. Nee, dat meen je niet. Nee, dat meen ik niet. Nee. Maar welke studie heb je gedaan voordat je nu dan uiteindelijk hier staat? Ik? Ja? Ja, ik heb dat is niet helemaal gericht hierop hoor, een mbo-opleiding gedaan voor hovenier. Ja? En daarna in de zorg een opleiding. Oké. Ja, ja. Maar hoe kom je dan hier terecht? Ja, ik werkte in de zorg en daar was ik wel een beetje beu weer. En toen kwam ik deze vacature tegen. En alles wat je moest hebben had ik. En ik dacht, ik ga het eens uitproberen en ik vind het echt superleuk. Wat is het allerleukste? Ja, mijn collega Claudia. Ja. Oh, dus jullie zijn meestal als team op pad ook? Claudia? Nou, Nee, niet ik- altijd. Maar we werken wel redelijk wat samen. Ik ga niet zo vaak mee naar buiten. Ik ben wel meer van het buitenwerk. Hey, en wat was jouw opleiding? Ja, ik ook niet helemaal bieten gerelateerd. Ik heb biologie en medisch laboratoriumonderzoek gedaan. Oké. Maar wij hebben ook wij hebben heel veel proefvelden buiten. En wij hebben ook in Dinteloord hebben wij een laboratorium. En ook klimaatkamers binnen. Dus zulke proeven die wij buiten doen, kunnen wij binnen ook doen. En daar hangt ook een lab aan vast. Dus wat dat betreft zit ik daar in het lab. En verder heel veel buiten op de proefvelden. Nu woon ik zelf in een agrarisch gebied. Ik heb afgelopen winter en dit voorjaar, ik heb taferelen gezien op de akkers. Die heb ik nog nooit gezien, in tientallen jaren niet. Kun je bieten dusdanig kweken, of zijn er rassen die bijvoorbeeld heel goed tegen natte voeten kunnen? Dat durf ik zo niet te zeggen. Ik denk het niet. Lijkt me wel een aandachtspunt namelijk. Ja, maar kijk bijvoorbeeld, ik weet niet of ik het precies goed zeg, maar 2 of 3 jaar geleden hebben we een volledig droge zomer gehad. Ja. Dan heb je niks aan een ras wat tegen natte voeten kan. Ja. Dan zou je juist weer een ras moeten hebben wat
goed tegen droogte kan. Maar net als een jaar als dit heb je nu weer niks aan een ras dat tegen droogte kan. Ja. Dus zo is eigenlijk ieder jaar weer een eigen uitdaging. En daar doen wij onderzoek voor. Ik vind het super stoer. Echt serieus. Lijkt me ook echt heel leuk werk om te Ja. doen. Of in een laboratorium of lekker naar buiten. Laatste vraag. Ik zie nou gaatjes ook in blaadjes. Ja. Hè? Ja. Slakken. Ja, of, Hebben ze daar last van? De bieten? het lijkt hier mee te vallen. We hebben wel heel veel velden gehad waar wel heel veel slakkenschade in zit. Maar dit kunnen ook schildpadtorretjes of aardvlooien of trips. Het kan van alles zijn. Ja. Ik heb weer... in het begin snapte ik er geen biet van. Maar ik ben veel wijzer geworden. Ja. Dankjewel. Nou, graag gedaan. Leuk werk. Ja.